Hoe laat is het? Bijna 4 uur. Wat ben je aan het eten? Taart. Ik zie gewoon dat jullie voor de deur op het licht. En ik ben taart aan het eten en ik heb net in die visiekast gestaan. En hoe laat was het ook weer? 4 uur. Waar gaan we heen? Zanzibar. Zanzibar. Party. Yeah. Wat zeggen we dan? Joejoe. We hebben er een beetje zin in. Zo zin in. Met wat voor vliegtuig gaan we, denk je? Ja, eentje met Propellers! propellers. Wageni Piswa, Hakuna Matata.